Allemaal in die ring nu. Kom op. Jij jongens rechtsom, niet op de ring hangen. Kom op. Rechtsom. Oh. Zij je kan stop. Zij je kan stop. Ga door. Ga door. Blauwhoek. Met die kinderen, dat is het mooiste wat er is. Echt waar, dat kun je niet mooi meemaken als met die kinderen. Dat is echt een, ja, echt. Ik kan het niet onder woorden brengen, maar dat is mijn grote passie, die kinderen. Dat is gewoon fantastisch. 1. 2. 3. 4. 5. Roel, Ja. waarom is bokstraining goed voor band? Voor de ontwikkeling van kinderen is bokstrainen het beste wat er is. En voor het zelfverzekerdheid, het vertrouwen is gewoon fantastisch voor de kinderen. Want heeft al bijzondere resultaten mooi maken? Met de kinderen? Ja, de kinderen zijn... Ik heb vroeger kinderen gehad toen ik ermee begon. Die liepen bij psychiaters en gepest op school. En nou niemand meer. Helemaal niemand meer. En binnen 5, 6 maanden. Zo zelfverzekerd worden ze van het boksen. En de ontwikkeling voor de kinderen zelf is fantastisch. Even. Hey. En nou is het afgelopen. Hey meiden, is Roel een leuke trainer? Ja, heel leuk. En waarom is hij zo leuk? Hij is bijna nooit boos. Hij geeft ons heel veel aanwijzingen wat we moeten doen. En hij zegt ons wat we verkeerd doen. En hij leert ons nieuwe dingen. Hij klinkt ook wel eens een beetje streng. Ja, hoe moet het bij deze groep? Goed, kom op, harder. Goed, zo. Voor je kijken, niet naar beneden kijken. Altijd voor je kijken. Heel veel jaren terug, toen zou ik hier een machinebankwerkerij beginnen. En mijn schoonvader die wou zo graag een sportschool hebben. En dat was op een donderdagavond, dat weet ik nog wel. Toen zei ik van, nou, ik zei, kom maar mee. Ik zei, ik heb misschien wel een mooi pand. Toen zijn we hier samen heen gegaan en toen fleurde die man zo op. En toen zei ik, hier zijn de papieren en de sleutels, regel jij het maar voor de eigen sportschool. Lolle van Houten, dat was een bokser in het zwaargewicht. En hij was de eerste Fries die met het Nederlands kampioenschap zwaargewicht terugkwam. Volgend jaar, 40 jaar terug, toen heb ik zijn dochter van hem afgepakt. Om het netjes te zeggen. Skwanheid, ja, Skwanheid. Hele lieve man, echt een fantastische lieve man was het. Nou, dit was vroeger de ruimte van de fitness. Tussen deze palen stond een muur. En hier was dus het fitness waar Lolle begonnen is. En toen heb ik later voor hem, dit was tuin, heb ik dit stuk voor hem erbij aangebouwd. En hoe trots, hoe grutsk bist je als je hier omriest? Apetrots. Apetrots, dat kan ik niet uitdrukken. Dat kan je gewoon niet uitdrukken. Dit is een pand voor mij met heel veel historie, heel veel gebeurt hier. Ja.